Krasgek. Dat is echt een hele goede ding, ja. Nou, je moet wel een beetje gestoord worden om het te doen, want alles gaat erin. Het is maar goed dat de wederhelft altijd erachter staan, maar dat wordt dan niet wel ophouden. Wij winnen ook weinig thuis, we winnen beide internationale chauffeur. Ja, dat wist ik meer Buitenland, maar ik wil al Buitenland. Ik wist de hele week voort. Als we dan vrede jongens thuis kwamen, vrede met de steen auto's overkleden. Dus wij zijn ophouden en de jeugd gaat verder. Ja. Het is eigenlijk geen jeugd meer, maar... Bert Siswan, die beginnen ook al. Dus, ja. Ik denk als er één keer mooi besmet bent, dat er net weer aankomt. Ja, wij genieten er wel van. Ja. Ten dat zou ik naar alle krassen gaan, maar dat... nee, maar als ik er ben, dan kijk ik er wel van genieten, ja. Ja. Ik help nog wel eens een beetje mee voor de hang- en spandiensten, maar via de rest, de afstellerij en het graffe werken, daar bemoei ik me niet meer mee, want wij zijn ouderwets. Dus daar mag je niet jeugd toe letten. Ja.